In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Een hele fijne week gewenst. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rij gezet. Eerst de belangrijkste 7 berichten, dan een interview met de voorzitter van de vakbond Doen met belangrijk nieuws over het nieuwe schooljaar. Maar laten we beginnen met de zorgen over de extra vrije middag. Dat is namelijk een onderwerp op Curaçao geworden sinds de regering dit weekend heeft besloten om vandaag ambtenaren een vrije middag te geven. Het geldt niet voor alle ambtenaren. Tegelijkertijd is er een beroep gedaan op mensen in de privésector om vrij te geven aan werknemers die willen vieren dat het team van de Senior League de wereldkampioenschappen honkbal heeft gewonnen. Dat gebeurde dit weekend en dat is een mooie, eigenlijk een heel bijzondere prestatie. Maar de minister van Onderwijs, Sitré van Heydoorn, heeft laten weten dat hij wil dat zoveel mogelijk mensen vieren dat deze honkballers dit bereikt hebben. Vanmiddag om 2:15 komen ze aan. Daar is niet iedereen het over eens. Zo heeft de VBC, in dit geval de voorzitter Daniel Hodge, gezegd: waarom moet je al een hele middag vrijgeven als de festiviteiten pas aan het eind van de dag zijn gepland? En Billy Jonkheer van de Kamer van Koophandel vraagt zich af of er überhaupt een feest moet worden gevierd op een werkdag. Kan dat niet beter op een zondag bijvoorbeeld? Het zijn de belangrijkste zaken die nu in de extra staan. En vanavond is het feest. Grote viering op het Brionplein. Dat feest vindt plaats op het Brionplein vanaf 6 uur vanmiddag. Er zijn toespraken, er is muziek, er is veel reden, veel mogelijkheid om de spelers toe te juichen. Want het is natuurlijk een prestatie van formaat. De Senior League baseballers die wonnen een paar jaar geleden al de wereldkampioenschappen als Junior League. Nu zijn ze tussen de 15 en de 16 jaar en hebben ze gewonnen van alle teams uit de rest van de wereld. En zoals gebruikelijk mogen ze dan ook nog tegen de beste van Amerika. En dat wonnen ze ook in Easley, South Carolina. Een prachtig resultaat. Vanmiddag om 2:15 komen ze aan op de luchthaven. Van 6 tot 9 is een groot feest op het Brionplein. En dan het nieuwe schooljaar, want dat moet een succes worden. Dat zegt Darius Lio Plantijn, voorzitter van onderwijsvakbond CITEC. Er zijn afspraken, daar moet iedereen zich aan houden. Er zijn veel goede intenties, er zijn zorgen, zegt Plantijn. Onder meer het gebrek aan docenten. Zoals bijna elk schooljaar zijn er aan het begin van het schooljaar niet voldoende docenten. Daar moeten we ons niet op richten. We moeten zorgen dat het schooljaar een heel succesvol jaar wordt. Aldus Plantijn. En de vakbond Doen vergadert vanavond met leden. We hebben aan het eind van deze uitzending een interview met Marbella Filippa van Doen. Want die vakbond is van mening dat de overheid in gebreke is gebleven bij een paar belangrijke punten. Er zijn voor het begin van de schoolvakantie afspraken geweest. Er zijn zorgen geuit naar de minister van Onderwijs, van Heydoorn. Onder meer over het grote verschil dat er bestaat van het aantal uren dat docenten op de VSBO en docenten op de HAVO en de VWO moeten geven. Niet eerlijk, aldus Filippa. U hoort er dadelijk meer over. Wat haar betreft gaan de leden vanavond zich buigen over de situatie en weten we in hoeverre het schooljaar voorspoedig kan verlopen of toch nog met veel discussie. Dronken chauffeur rijdt tegen politie aan. Ja, dat is een verhaal bijna van een mop. Een man reed afgelopen zaterdag met zijn auto op het Wilhelminaplein tegen een auto van de politie aan. Dat doe je niet. Maar deze man had kennelijk niet door wat hij precies deed. Volgens de politie was hij gewoon te dronken om op zijn benen te staan. Te dronken om te realiseren wat hij precies had gedaan. Er lag ook een bijna lege fles rum in de auto. En de man moest zijn roes uitslapen. En zal later wel te horen krijgen wat de gevolgen van deze actie voor hem zijn. Opnieuw geval van bumperdiefstal. Meer autonieuws en meer treurig nieuws. Want voor de zoveelste keer kwam een eigenaar van een auto, in dit geval een Kia Picanto. Die had zijn auto geparkeerd, in dit geval aan de Guruburu-weg.
terug bij zijn auto en hij had hem in goede staat achtergelaten. Maar bij terugkeer was de bumper weggehaald. Erg vervelend. Het is ook heel moeilijk om je daar tegen voor te bereiden. Want ja, hoe kun je nou je bumper op slot doen? In ieder geval, het komt weer voor de zoveelste keer voor. En de extra had de volgende beelden. En dan is er een Curaçaoenaar vermoord in Nederland, in Den Helder. Er is veel aandacht voor dit geval, onder meer ook in de Nederlandse media. Het gaat om een geval waarbij een schietincident plaatsvond in Den Helder op de kruising tussen de Brouwerstraat en de Bassinggracht. De man is om het leven gekomen in de buurt van café De Bierbond. Het gaat om een 25-jarige Curaçaoenaar. 2 anderen raakten gewond. 1 is ernstig gewond en volgens de politie is de schutter nog voortvluchtig. De 25-jarige Laverny Martis uit Curaçao is omgekomen. De reden voor de moord is niet duidelijk. De eigenaar van datzelfde café is niet zo lang geleden opgepakt voor drugssmokkel. Dus er wordt van alles gezegd over de reden van de schietpartij. Maar dat is nog niet duidelijk en ook wordt er nog gezocht naar de schutter. Wordt vervolgd en we gaan nu even naar de reclame. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabo, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang pa trás di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. Het nieuwe schooljaar staat er weer aan te komen. Dat is altijd veel om te doen. Het is een belangrijk begin van het schooljaar. De leerlingen moeten op en top naar school kunnen gaan. De docenten moeten klaar zijn, maar dat is niet helemaal het geval. We spraken erover met Marbella Filippa van vakbond Doen. We vroegen haar of ze uitkijkt naar het nieuwe schooljaar. Nou, dat doet ze zeker. Ze wenst ook alle docenten, alle leerlingen een heel goed schooljaar. Maar er zijn nog wel punten op tafel die niet door de overheid zijn opgepakt zoals de vakbond graag zou willen. Daarom is er vanavond een openbare vergadering bij Club Die Shell voor leden en niet-leden. Die kunnen zich dan buigen over de antwoorden van de overheid of het gebrek aan antwoorden van de overheid op enkele belangrijke punten, al dus vakbond Doen. Marbella Filippa legt uit wat precies de grote zorg is van de vakbond. Het gaat met name om de 27 uren werk voor de VSBO-collega's. Aangezien HAVO- en SBO-collega's 27 uren werken en voor dezelfde salaris moeten collega's die op een VSBO-AGO-school werken 5 uren langer, 5 uren meer werken voor hetzelfde salaris. En dat betekent dat er dus ongelijkheid is in het onderwijs. Ja. En dat zijn punten die je natuurlijk niet kan voortzetten. Wil je de motivatie van het onderwijspersoneel opkrikken en wil je een betere kwaliteit van het onderwijs, aangezien dit nou afhankelijk is van hoe de collega zich voelt, hoe personeel in het onderwijs zich voelt, in zijn vel voelt of niet, om het onderwijs verder te kunnen dragen en inhoud te kunnen geven. Dat begrijp ik. Vandaar dat we ook aan de minister hebben gezegd van de niet toereikende uren. Het feit dat er geen duidelijk beleid is met een visie, heb je elk jaar weer dat elk schoolbestuur een andere situatie schetst over hetzelfde onderwijs, met alle gevolgen van dien. En daar komt dus het concept niet toereikende uur op tafel. Ja. En dit betekent dat elk jaar een aantal collega's middels brief of gesprekken te horen krijgen van dit jaar heb je niet zoveel uren aangezien bezetting en dergelijke. Dus ze dreigen dan dat de contracten aangepast moeten worden met alle gevolgen van dien. Je hebt natuurlijk ook de werktijden en vakantiedagen van het niet-onderwijzend personeel. Dat een kwestie is die jarenlang op tafel zit en staat en nog steeds niet geattendeerd is. En dat zijn al die punten, als je ze goed analyseert, gaat het niet om salaris, maar het gaat zuiver om arbeidsvoorwaarden die een invloed heeft
op de motivatie, op hoe de collega zich voelt en hoe de collega behandeld wordt met alle gevolgen van dien. Dus we hebben de minister gezegd, we hebben nog een onderwijs die niet rekent op de nodige investering, die nog geen beleid heeft. Dat betekent ons onderwijs, die wordt gedragen voor 200% door onze collega's in het onderwijsveld. Dat betekent dat hoe onze collega's, dus het beleid voor wat personeel betreft, moet prioriteit nummer 1 zijn in het beleid van het onderwijs hier op Curaçao. En we merken dat dat niet het geval is. Daarom zeggen wij, zeker aan het begin van het schooljaar, net als het eind van het afgelopen schooljaar, deze punten moeten geattendeerd worden, opgelost worden en er moet nu een beslissing hierover genomen worden. Volgens Mabea Philippa kunnen de docenten niet met een gerust gevoel aan het nieuwe schooljaar beginnen als hier geen duidelijkheid over is. Vandaar ook de openbare vergadering van vanavond. Ze wil vooral dat er gereageerd wordt op de situatie door de aanwezigen vanavond. We hebben reacties op al deze punten gekregen en de reactie die wij hebben gekregen gaan we vanavond om 7 uur bij onze zetel, de Club de Shell, SRS, aan onze leden en niet-leden, dus alle collega's in het onderwijs, die zijn welkom vanavond. Zowel docenten als niet-onderwijzend personeel, die zijn allemaal welkom om te horen en te zien wat de reactie is van de minister op al deze punten die ik net heb genoemd. En het is op basis daarvan dat wij samen een beslissing nemen en samen een positie gaan innemen voor wat betreft nieuwe schooljaar 2023-2024. Maar dat betekent toch dat het schooljaar onrustig begint, terwijl als er duidelijke beslissingen waren genomen door de minister, dan was er wel rust binnen het onderwijsveld geweest. Er kan geen rust bestaan waar er ongelijkheden bestaat, waar collega's niet behandeld worden zoals dat hoort. En terwijl wij weten dat de situatie in het onderwijs, zoals ik net zei, nog geen investering kent zoals het hoort, geen beleid heeft, dat onderwijs afhankelijk is van inzet voor 200% van onze collega's. Je kan niet over rust hebben als je weet dat deze collega's niet de behandeling krijgen, niet de nodige tools krijgen en niet de nodige arbeidsvoorwaarden hebben om dit verder te dragen. Mabea Philippa, ze legde uit dat de schoolvakantie dit jaar kort was en sommige docenten nog niet helemaal het gevoel hebben dat ze klaar zijn, nog niet de rust hebben gehad die ze nodig hebben. Ook leerlingen staan eigenlijk weer verbaasd dat nu het schooljaar weer begint. Maar ja, vanavond is er een vergadering. We zullen kijken morgen in Exceljournaal wat daaruit gekomen is. Dan houden we u op de hoogte. En voor de rest moet iedereen zich blijven voorbereiden op het nieuwe schooljaar. Ik wens u nog een hele prettige dag vandaag. We zijn er morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag. En voor ik het vergeet, als u ons via Facebook volgt, abonneer ons door te knikken op de knop. Volgt u ons via YouTube. Nee, ik zeg het verkeerd. Kijk even op het papiertje dat ernaast staat. Als u ons via Facebook volgt, volg ons dan. Als u ons via YouTube volgt, abonneer u dan. Dit was het. Dag.